Nee, dat is eigenlijk. Hij is toch opleiding, Frederik? Ja, anders steekt hem nog even zien. Ja. Ik heb nog 355 minuten. De handschoenen. Film het. De handschoenen. Unboxing de konijnenpak. Van nog wel van een redelijk deftig materiaal, maar slechts 3 vingers. 3 vingers. Hoe moet ik dat dan doen? Schoenkappen. Nog over je schoenen natuurlijk. Dat is gewoon niet. Oh. Zaal je? Ja, maar dat is keihard. Dan. De pièce de résistance. Zaal je. Zie. Met plakkertjes voor mensen met een dik hoofd. Zaal je. Dat is ook de lust, hè. Hoe cool. Daar. Nice, oké, dat is goed. En die oren zijn implantbaar. Ja, En dan nog? En dan? Wat is er rood? Hoe zalig is dat, hè? Het is te klein voor mij. Oké, het is goed. Kom maar. Wacht, nee! Wat doe je nu? Stop!